Hele mooie pompoen. In deze tijd van het jaar worden er massaal pompoenen kocht. Om mij te knutselen of lekker van te smullen. Groenteboer Bert Tjulker in Srusterveen had van zijn eigen pompoenen Halloween sop maken. Om bang van te worden. Een goed gevulde soep. Maar onze klanten hebben een Halloween soep gemaakt. Nou, iedereen weet wel wat Halloween inhoudt. En wij vonden het een uitermate leuk moment om de mensen dus te verrassen met een soepje met Halloween. En daar zit natuurlijk in pompoen. En je roekt het net, maar de geur is geweldig. Een heerlijk sapje met een garnituur van pompoen. Kom, proef en geniet wat de groentespecialist biedt. Pompoenenboer Aje de Vries had een wereldkleur langs de dieksteen in Koortstertille. Zo, dit is eigenlijk de kleur die ze hameren. Ik denk dat je wel had 400 soorten lezen. Maar je leidt van klein tot groot en heel iets. En al je kleuren. De pompoen moet ook onder de man gebracht worden. Demi Veenstra zwaagt het van de verkeer. Maar in die als Halloween vleende de ballen oer de toonbank. Nou, ik denk wel 30, 40 size. En die verkeerst toen al, ja? Ja, dat klopt. Wat voor pompoen is dit? Deze keer uitsnijden. Deze keer wat pompoenkaart van broeken. Dus dat zelf ik wel? Ja, en ik wil dit hier met mijn zusje doen. Kunnen we eens even zien bij de pompoen die je uithalen kerst? Ja, ja. Wel is die? Dat ben, deze ben dan voor lietsere man. En die ben net zo groot. Wat kerst mij die grote pompoen? Nou, die krijg ik uitsnijden en grote dingen erop in maatje, en gezichten erin maatje. Ja, dat is hier eigenlijk wel. De bimmeisjes, die maakt hele mooie dingen erin. En dat is, ja, het ben kunstwerken. Ja, dat moet een hobby wezen. Nou ja, dat is mijn hobby net.